Als we klaar zijn met kleren, dan wijs ik naar jou. Hoe heet jij? Hoe? Nou, dat is niet erg. Als ik naar Lisa wijs, dan zeggen we allemaal Lisa, Lisa, ook zo wijzen. Dan ren je naar voren, spring je het podium op en dan zegt iedereen, waar zijn je pingwings nou? En voor het laatste hebben we iemand nodig die heel goed kan acteren. Dat is heel belangrijk. Ja? Ja, maar... Jij, ja, moet jij naar voren? Als we klaar zijn met Lisa, dan kom jij uit deze hoek. Wacht even hoor. Ja, in deze rolstoel. En dan wordt het echt lachen. Er wordt helemaal stil in de zaal zo. Van, oh, tot er niet waar is, die geruchten. Dat die lamers geneeskrachtige werking hebben. En als het niet zo zijn dat mij naar aanleiding zo weer kan lopen. Dan kom je heel zielig van heen. Ja, heel zielig, maar eigenlijk zo. En dan als je hier op de rand staat, dan kom je heel langzaam overheen. Als je je tienen niet gelopen hebt. Kom maar even, kom maar even uit. Kom maar even. Hey. Ja, die dan een klapje naar voren. Ja, perfect. Ja. Op het moment dat hij staat, dan ontploft de zaal, dan gaan we de politie en dan zeggen we de camera, oh, Sitter, die vrijdagavond is de beste show die we ooit gedaan hebben. Dus je voelt je denkt, oh, kom nou. Maar om het een beetje echt te laten lijken, hebben we ook schoonlijke meegenomen. En jullie kunnen ook roosmaal toegooien en ondergoed werken, dat het echt een hele vette show lijkt, oké? Nou, oké, we gaan even repeteren. We hebben hier Claire. Tweede. We hebben hier Lisa. Thijsje, hè, Thijsje. We zijn je vingers aan. En dan ben jij aan de beurt, oké. Mijn teken. Uitrollen. Mijn teken gaan we als één op staan. En laten we je nog schrik horen waar de hoofdstad van Limburg zit. We gaan